Aan belangstelling ontbrak het niet afgelopen weekend bij het LK Badminton in Sporthal Gompe. Zo'n 200 deelnemers gingen met elkaar de strijd aan, verdeeld in de verschillende categorieën natuurlijk. Van de laagste tot en met de eredivisie. Dit is de charme van het toernooi. Ja. We hebben hier diverse klassen. En natuurlijk zijn dit soort mensen ook ooit daaronder begonnen. En ja, dat moeten we ook zo houden. Ze moeten altijd iemand hebben waar ze tegenop kunnen kijken en wat hun voorbeeld gaat worden, of al is. Het is een beetje een hechte kliek natuurlijk, een klein wereldje, dus je komt elk jaar weer dezelfde tegen. Ons kent ons en een stukje rivaliteit tussen de verenigingen, rivaliteit tussen de spelers. Dus zolang dat sport op een sportieve manier is dat perfect. Veel belangstelling van buiten de sport vind je hier niet. Het zijn vooral de spelers zelf en hun aanhang die de publieke tribune bevolken. Geduldig wachten ze af tot hun naam door de microfoon klinkt. 1:45 mag ik beginnen als het goed is. 1:45 pas? Ja. Nou, hang je al de hele dag in die hal rond? Ja, een beetje wel. Hoe breng je dan de tijd door? Studeren of hangen of een beetje kijken, coachen. Het lijkt me altijd zo lastig om, is dat niet vermoeiend om dan de hele dag een beetje rond te hangen? Op zich wel, maar normaal, ja, het ligt er een beetje aan. Ik doe nu in 2 categorieën mee. En normaal als je in 3 categorieën meedoet, dan ben je op zich nog wel genoeg bezig. Dan heb je om het uur of zo. Misschien dat je af en toe even moet wachten, maar je hebt wel genoeg te doen, zeg maar. Bij het Limburgs kampioenschap valt eigenlijk niet veel te winnen. Het gaat alleen om de eer. Daarom blijft het lastig om spelers van hoog niveau te interesseren voor zo'n toernooi. Wij hebben als roosters BC gewoon gezegd, het is voor onze spelers een verplicht toernooi. Ja, waar we ze toch graag naartoe willen zien gaan. Om ook een stukje publiciteit, zoals in dit geval weer, toch publiciteit eraan te geven. Terwijl de shuttles je letterlijk om de oren vliegen, trekt vooral het spel in de hoogste categorie de aandacht van het publiek. Ook daar is het winnen of verliezen. Ja, onze mix gaat de laatste tijd niet zo goed. En ja, ik vond het ook best wel goed van ons. Maar is je partner? Want die was meteen weggelopen. Ik denk dat hij een beetje baalt. Ja, ik baal natuurlijk zelf ook, maar ja, heeft daar iets meer last van. Dus. Ging niet helemaal lekker onderling? Jawel, dat wel. Dat wel, ging goed. Ja, hij is niet boos op mij, denk ik. Mensen onderschatten de sport altijd, hè. Dus als je dan eens wil zien van het echte niveau, zeg maar, de rallies, dan moet je de hogere niveaus kijken. Dan kun je zien wat mensen dan wat ze kunnen. Geen campingsport hier? Campingsport, nee. We doen het toch wel eens op de camping, hoor. Ja, oké, dat mag. Succes. Succes vandaag. Nee, geen campingsport, dat is de conclusie. Succes. Dankjewel. Okay.